Maria ken we Jesus weer. Ze valt weer aan op de knieën. Met tronen zit zij hart, mijn hart. Want du hier wirst je was, wie mijn broeder niet gestorben. Hier onje de krankheid entlast. Du hast je am Hand geleicht. Jezus van eine stem zo zacht. Kom en kijk, zij zeden. Hier zo is tot groot. De Juden zeden, kijk mooi aan. Wo gaat hij dem dag weer? Oh, de haar hij zag en hielen. En de mensen hielden met. Hij wordt hier in hem, yes. Zien wat dat wordt bedreigd. Jezus hield met zijn groeiende. Hij veilt in diepsten Schmerz.